Het is 4 voeren, er is het Frieske Nijs, goeiemiddag. Recreatieondernemers klaaien stieren en bieren. Toeristen bleven massaal voort vanwege het onhoudende minnewaar. De oude dagen en ik de komende dagen. De simmer is 4 te ziekjen. Alhoewel de vakanties in de midden en het zuiden van het land al even los binnen, is het op de meeste campings in Friesland opvallend rustig. Te rustig. Ik had 2, zeg maar, toeristen hier. Hè. En nou een stuk of 10 caravans, dat ben werkvolk. Die ben bij blij aan het boden. Maar verder is de bezetting heel leeg. Op het parkeerplak bij de boot naar Schiermonnikoog een protte lege plakken. Ik dagjes meest gebleven vanwege het minnewaar voort. Voetbalclub Cambuur houdt zijn proflicentie, dat het de KNVB bekend maken. Vanwege financiële problemen stien de Ljouters een schoft onder curatele. Om de club met hulp van de gemeente en een groep investeerders financieel weer wat meer jermslag had, vindt voetbalboom KNVB het net meer nodig de hele organisatie verscherpen in de gaten te houden. Cambuur neemt daar afscheid van de categorie van clubs die in de gevarenzone zitten. We leefden wel op de randje van de afgrond en met de KNVB valt niet te sollen op dit moment als het gaat om dit soort zaken. Je ziet het aan andere clubs die nu wegvallen. Niemand had verwacht dat RBC eruit zou kukelen. Er worden volop punten in mindering gegeven. Nou, wat dat betreft is het menens en ben ik dolgelukkig dat we onder die zorg vandaan zijn. Het is nog net duidelijk of Philips Drachten kwijtrekken terug de miljoenen bezuinigings bij het elektronica-bedrijf. Philips wil de komende tijd 400 miljoen euro bezuinigen. In Nederland werk je bij Philips maar nog 12.000 mensen, waarvan 2.000 in Drachten. Of ik in Drachten mensen haar een baan verliezen, is nevens vakboen FNV nog net te sezen. Philips maakt bezuinigen terug de chinvallende cijfers voor het eerste jaar hier van 2011. In de eerste 6 maanden hier het bedrijf een verlies van 1,3 miljard euro. Als de Centraal-Azië een keer online is, moet de bestaande trok in de dik verloren worden in een statige leerne. Het plan was aan het dorp zitten, maar in Prottegrien is betocht door 6 dorpen in de streek. Het plan kost het 15 miljoen euro. De beide onbelangrijke gemeenten moeten elk 4 miljoen euro op het kleed lezen. De rest wordt van Riek en provincie verwachten. Ook een Frieske schilder maakt voor een groot kunstproject de kust van Skilgevers lezen. Dat zoet in een soort van vaarronde op een Waadzee uitmaken. Voor het project Kustwerken worden 124 grote schilderijen maken die het een gigantisch panorama van de Nederlandse kust vormen. De 300 meter schilderijen wordt van Skipmouw op zee maken. We hebben een pool van vaste kunstenaars, daarvan zijn er 5 nu aan boord. En per provincie nodigen we ook een aantal regionale kunstenaars uit. Vandaag zijn er dus 3 Friese kunstenaars aan boord en voor woensdag is er plek voor 1. Ook later in de zomer is er nog meer plek hoor, maar voor deze woensdag gaat het tussen deze 3 Friese kunstenaars. Onder eye van de schilderdag valt het besluit van de jury. Skilge van de Noordzeehousjongen zal schilderen worden terug Margreet Boonstra van Boamburgen. 100 jaar oud en nog altijd volop jongen in een koor. Maar jood zetten ze er een punt achter. Vrouw Eppinga van het Jereveen. 20 jaar lang alle weken ervoor in het koor van Zorgcentrum Heremastaten. Een hele prestatie vinden de koorleden. En daarom zongen ze voor haar een speciaal afscheidslied. 80 wie ze doet ze erbij kan. Nou, op haar 100ste kost het te volle energie en moet ze maar pine in het ophouden. Daarom ook een blomke van de wethouder. Meer muziek. De groep Howdy Boys zongt dit hier de simmerhit van Omroep Friesland. Dat is vanmiddag bekendmaken in het radioprogramma Noorderwien. De Ljouterband won de muzikale competitie dat ze wat 100 bands omaaien. Simmer in die t-shirt op stritten. Dit lied zie je de komende week vaak jaar op de omroep. De jonger van de Howdy Boys werd vanmiddag verrast op zijn squalen in Lekkem. Het winnende Veske vangt nevens de jury het simmergevoel het beste. Het waren er nog. Joen en vannacht vallen de buien, het wordt een graad stretje en er stiert een stevige zuidwestenwind. Morgen wat meer kans op droog, waar en zinnen, maar middags binnen wel buien, het wordt dan een graad 20. En dat zag je deze Joet. Je kan dadelijk zeggen naar Heer en dan de sport in Boppenslag. Joet, iedereen om 6 uur weg.